De 8-jarige Amber uit Bresken speelt graag buiten. Maar elke keer stoorde ze zich aan iets opvallends. Er lag namelijk heel veel zwerfafval. Ze twijfelde geen moment en stuurde een zelfgeschreven brief naar de burgemeester en kinderburgemeester. En daarin stond: dat ik met kinderen uit de buurt was gaan opruimen in het speeltuintje. Want ik dacht, dat is ook beter voor de natuur. Er lag echt superveel plastic in en we hadden wel meer dan we verwacht hadden. En er zwommen ook eenden in die vijver en dan stikken die daarin en dan vond ik wel zielig. Ze stelde ook de vraag wat ze met z'n allen kunnen doen om dit op te lossen. De gemeente organiseerde daarom een middag met Natuur en Zo, waarin het kindercollege, een deel van het grote mensencollege en Amber zelf het strand op gingen om daar schoon te maken. Ze leerden over het scheiden van afval en gingen daarna op pad met knijpers en emmertjes. En dat ging. Ja, eigenlijk best wel goed. Echt al 4, 5 emmertjes. Nou, heel veel plastic voornamelijk. En ook kleine sigaretjes en zo. Het initiatief is ook op haar school in Groede opgevallen, want samen met haar klas gaat ze binnenkort aan de slag. De juf zei dat we het ook iets in Groede gingen doen. Want ze wouden allemaal wel heel graag mee, maar dan zaten we ook meer met vervoer. Dus dankzij jou wordt het allemaal weer een stukje schoner straks. Ja.